Victoria Rotterdam. Hier is Piero Zwiertman. En zijn tegenstander van vandaag, nummer 1, inmiddels 33 jaar oud, gewoon 9 keer Nederlands kampioen, dit is waar hij jacht naar de 10e titel. Nummer 41 van de wereld op dit moment, graag de handen op elkaar voor Laurens-Jan Anjema. En de finale van de heren staat onder leiding van center referee Ron van Poppen. En hij zal worden geassisteerd door Espertel en Tom Meijs. Een hele goede middag, dames en heren, kijkers thuis. Welkom bij deze tweede wedstrijd van vandaag, de finale dag van de Cloud 66 Nationals. Voor degenen die net inschakelen, eerder hebben we Natalie Grinham met 3-0 zien winnen van Milou van der Heijden. Zij pakt dus haar nationale titel terug. Nu maken we ons op voor de herenfinale. Aan de linkerkant Laurens-Jan Anjema, aan de rechterkant Piero Zwiertman. Naast me zit Erik Smit vandaag. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag, Orla. Hey, ken jij deze spelers van jouw tijd nog? Of is dit allemaal... Ja, ik heb tegen beide heren heb ik nog ooit gespeeld. Het zijn natuurlijk ook niet meer de jongste jongens meer. We hebben het over Piero die 32 jaar is en Laurens-Jan Anjema is 33 jaar oud. Er zijn geen spring chickens meer. Dus deze kerels, Laurens-Jan heb ik nog als junior heb ik hem nog getraind. En ik heb
geloof dat ik ook zelfs een keer tegen hen gespeeld heb op Nederlands kampioenschappen. Nou, het zal misschien dan toch 2000 zijn geweest dat ik de laatste NK heb gespeeld. Toen werd ik ook op een verschrikkelijke manier afgeklapt door hem. We hebben het hier ook over de beste Nederlandse speler ooit, Laurens Jan. Hij is de enige ooit die de top 10 van de wereld heeft gehaald. De 9e plek, dat is alweer een tijdje geleden, 2010. Ja, Laurens Jan heeft inmiddels al nodig de NK's op zijn naam staan. Hoeveel heeft hij er eigenlijk gewonnen, weet je dat? 9. Hij gaat voor zijn 10e vandaag. Ja, en zijn vader Robert Jan Anjema, die heb ik ook nog gekend, ja. Heb je daar tegen gespeeld destijds? Robert Jan Anjema, daar heb ik nooit een wedstrijd tegen gespeeld. Maar wel veel mee getraind. En ik was zelf junior in de tijd dat zijn vader Robert Jan de grote man was. En die heeft het record op zijn naam staan. Hè? Het aantal Nederlandse kampioenschappen, namelijk 12. En ja, dat kan Laurens Jan Anjema inhalen. Dan moet hij wel vandaag weer een beginnetje maken. Ja. En deze titel meenemen. En dan moet hij van Pedro winnen. Pedro Schwertman. En ook tegen hem heb ik vroeger nog wel eens gespeeld. Want hij trainde in die tijd met een zoon, Willem van Kleef, waar ik ook veel mee trainde. En ja, ik kan me herinneren dat Pedro een hele fysieke speler was. En ongelooflijk goed voetenwerk. Taai, heel taai. En zijn zwakkere punten zaten wat meer op het tactische, technische gedeelte. En nou heeft hij natuurlijk de laatste jaren heel veel ervaring opgedaan en ongelooflijke wedstrijden gespeeld. Hij staat op dit moment, 63 op de wereldranglijst. Ja, top. Ja. Dat is een aantal plekken lager dan Laurens Jan Anjema. Die volgens mij, even kijken hoor, staat hij 41 op dit moment. Op dit moment 41, ja. Maar Laurens Jan. Heb ik blessure gehad. Nou, precies. Lang uitgeschakeld geweest. Vorig jaar ook niet deelgenomen aan de Nederlandse kampioenschappen. Hoe lang is hij er precies uit geweest? Volgens mij 9 maanden. Dus en als je 9 maanden natuurlijk niet speelt op de wereldtour, dan haal je geen punten. En dan zakt je ranking Ja, dan kan je eigenlijk opnieuw beginnen, hè? Ja, als je een jaar lang niet speelt, dan heb je eigenlijk weer 0 punten. Dus vandaar inderdaad dat hij op het moment op de 41ste plek staat. Kijk, Anjema huppelt de baan al op. Hup. Kijk, nu is er maar gretig, even een paar ghost movements. Die heeft er wel zin in. Die heeft er zin in. En ik sprak even voor deze wedstrijd met Tommy Berden. En ook een oud Nederlands kampioen. En Tommy heeft de hoogste ranking uit mijn hoofd. Hij heeft de 22e plaats gehaald op de PSV wereldranglijst. En die zou hem dus ook als op één na beste speler alle tijden van Nederland kunnen titelen. En die zei dat Laurens Jan weer helemaal op de weg terug is. En dat hij echt wel weer het niveau heeft van de top 20 speler. Ja. Dus het gaat een hele zware dobber worden voor Pedro, die hier de baan betreedt. Pedro Schwertman, met een zwarte outfit en een zwarte haarband. Hij is in ieder geval op oorlogspad. Finale weer A. Laurens Jan Anjema serveert. Ja, ik zag zelf gisteren Anjema in de halve finale spelen tegen Willem Bennen. En dat was een super goede wedstrijd van Anjema's kant. Ik denk ook echt wat de eerste test voor hem was eigenlijk dit toernooi, om te zien hoe hij er inderdaad bij staat. En ik sluit me wel aan bij wat Tommy Berden inderdaad zei. Ik heb wel het idee dat hij wel weer top 20 niveau heeft op dit moment. Hij is natuurlijk ook echt on a mission om weer zijn ultieme comeback te maken. Hij heeft daarvoor ook een crowdfunding campagne gestart natuurlijk. Dus die... Die heeft weer een doel voor ogen. Ja, ontzettend knap. Want het is, als je 33 bent, dan zo'n zware blessure. Nou ja, het gebeurde op zijn 31ste natuurlijk. Maar dan nog, je kunt ook zeggen van, ik hou mijn racket aan de wiel. Maar dat heeft Laurens Jan niet gedaan. Integendeel. Hij is knijterend ambitieus nog steeds. Prachtig om te zien. Ik denk dat dit een wedstrijd wordt die... Ze zal kenmerken door lange rallies in het begin. Het zijn allemaal hele fysieke spelers. En Pedro is niet iemand die zich zomaar even laat uitspelen. En hij is taai en de man die heeft een ongelooflijk loopvermogen. Dit is gewoon een letbal. Ja, natuurlijk. Laurens Jan stond in de looplijn van Schwertman. En een goede scheidsrechter geeft dan keurig een let. En dat gebeurde ook.
Wat een mooie bal. 1-0. Het eerste punt is voor Piero Schweertman. Dat helpt altijd mee hoor, mentaal toch. Ja, dat is lekker wel hè. Hey, ik wist je trouwens dat Lauwersjan in de laatste 10 jaar van de NK's slechts 2 games heeft verloren. Ja. Ooit. Weet je van wie hij die games heeft verloren? Nou, volgens mij eentje aan Piero Schweertman. Ja, als ik sterker nog. Ja. 2, inderdaad. Hij is de enige die games heeft gewonnen van Lauwersjan. Nou kijk, dat is het voorspelt in ieder geval dat we een lekker potje gaan kijken. Ja, lekker hoog tempo. Ja, daar houdt Schweertman van. En opvallend is natuurlijk dat we hier te maken hebben ook met 2 linkshanders. Dat kom je niet heel veel tegen. Backswing. Lauwersjan Anjema, die voelde even het lijf van Schweertman bij zijn achterzwaai. Hier, denk ik, toch. Position is alert. Ja. Tikkie, ja, dan ben ik even de controle kwijt. En Anjema loopt nu even naar de deur om de discussie met de scheidsrechter aan te gaan. Waarom hij inderdaad een led geeft. In de boekjes inderdaad is het natuurlijk zo, als iemand raakt in je backswing, is het officieel een strook. Ik denk dat hij dat net even duidelijk probeerde te maken. De scheidsrechter verandert niet zijn beslissing daardoor, maar... Nou, het hangt toch wel echt van de positie af als je... Ja, eens, maar... Maar het geeft aan hoe de heren erin zitten. Lekker fel meteen. Ja, precies. Ik denk als hetzelfde zich eergisteren had voorgedaan in de wedstrijd van Anjema, dan had hij denk ik niet de moeite gedaan om de baan af te komen vanuit de scheidsrechter. Maar je ziet inderdaad... Mooie boost. Goede lichaamsbeweging van Anjema hier. Die een beetje dreigt met die lengtebal en dan hup, dat aanvallende boosje geeft. Schweertman zag het niet. Ik denk dat we een lange eerste game tegemoet gaan, Erik. Of een lange wedstrijd, überhaupt. Ja, het zijn allebei hele fysieke spelers, dus kijk, dit kunnen ze nog wel even volhouden. Maar ze zijn gretig ook om aan te vallen met die volleys, hoor. Dus, kijk, half volley, goed gespeeld. 2-1. Goed voorgekropen van Schweertman, een kort pad. Ja, dat zal hij toch moeten doen om een kans te maken tegen Anjema vandaag. Aanvallen wanneer hij de mogelijkheden krijgt. Ja. En er ook dodelijk in zijn. Dat is natuurlijk ook wat het gevaarlijk, want op het moment dat je veel risico gaat nemen, dan regent het ook meestal weer. Onnodige fouten. Maar die hebben we nog niet gezien. Nee. Kijk, mooi drop. Langs de muur. Heel mooi die lengte. Vertraagt hem mooi, hè? Dat is erg onder druk, maar komt met die hoge bal langs de muur onmiddellijk weer uit. Hier ging hij eventjes de verkeerde kant op, Schweertman. Kijk, ze komen dicht bij elkaar, hè? Het is een fysiek spel, tegen grote kerels natuurlijk ook. Grote mannen, een beetje aftasten. Tijd. In de aanval, ja. Je maar even onder druk hier. Maar goed. En hervindt zichzelf met een goede lengte. Ja, dit is het, denk ik toch. Nee, het is geen strook. Als Schweertman dat wil, dan vraagt hij iets te veel. 2-1, van links. Maar Arjema moet natuurlijk wel uit gaan kijken, want... Hij zat er goed achter. Hij staat inderdaad midden in de looplijn. Dus is hij iets hoger die bal, dan zegt de scheidsrechter gewoon strook. Ja. Dus goed eigenlijk dat de Schweertman toch even die scheidsrechter erop aanspreekt. Staat meteen op scherp. Oh, ja. Die is lekker. Dit is een echte Anjema. Als je die backhand hoge volley crawl scoort. Tak. Ja, dat moet je dan ook niet geven. Ja, ik zag toevallig van de week nog een...
een filmpje inderdaad waarin hij uitlegt wanneer je die bal dan speelt en hoe je hem speelt van de service. Dus, dat was het schoolvoorbeeld, ja. Dan kreeg hem heerlijk in zijn recht aangespeeld ook. Dus het filmpje heeft Schweerman dus kennelijk niet gezien. Ook een mooie. Ja, mooi gevecht hier tussen de twee mannen om die T-positie te pakken. Hè? Ja. En je zou verwachten dat Anjema ruimschoots zou overheersen, gezien ook de wereldranglijst plek en zo, maar helemaal niet het geval. Het gaat nog een goed wedstrijdje worden. Tijd. Dicht bij de muur die drop. Gelijk druk, ja, dat is moordende druk en versweerd, man. Hup, goed die volley zeg. Prachtig op lengte, ja. Dit doet pijn, hoor. Man gebruikt nu mooi de hoogte van de voormuur. De tempo, om die druk uit te komen. Goeie rally, ja, dat was heel overheersend gespeeld van Anjema. Je laat echt zijn klasse zien. Scherp aanvallen. Scherpe lengtes. Druk naar voren, druk naar achteren. Goed gebruik van het lichaam en die reet naar achteren steken. Ja, dat ook altijd, Erik? Ja. Ik kon dat ook heel goed, ja. Ik liet dan ook nog eens een been staan, zeg maar. En ik had dan wat... toen ik er... 15, 16 jaar geleden was ik ook wat magerder. Toen liepen mensen ook nog wel tegen die... benige heupjes van me op. Deed altijd wel pijn. Ja, daar hoeven deze mannen niet zo bang voor te zijn, denk ik. Ja, een goede lengte hier, Schuurman. Prachtig, gedomineerd. Goede cross weer van Anjema. Goede boost. Goede rally dit, hoor. Kijk, wie dat lichaam naar achteren. Je ziet, loopt dan toch half in de looplijn van Schweerman Anjema. Kijk, zie je, hup, ja. Zie je dat? Die kleine bewegingen achterrijven. Als die drop iets hoger is en Schweerman zet er nog dichter op, dan gaat hij problemen krijgen met scheidsrechter, vermoed ik zomaar. Ja. Dit deed ik ook overigens altijd hoor. Toch even net die tegenstander even dat contact maken. Niet lekker naar die bal toe loopt. 4-3. Punt voor Anjema. Ja, die bal was nog midden door de baan heen. Ja. Ja. Ik denk dat een Schweerman inderdaad dwars door het midden van de baan. Ja, dat is goed. Ja, kijk eens. Schitterend. Gokte die? Dit zijn de... Nee, gokte natuurlijk. Hij anticipeerde op die cross. Hij zag hem. Kijk, hij zag hem. Hij keek gewoon een heel goed Schweerman. En dat was dus niet zo'n hele scherpe cross van mij. Maar ze doen mij wel vrij behoorlijk door het midden heen. Ja. Ja, dat hij veel wijder moet spelen. En dat was nogal een halsbrekende tour die hij uithaalde om vervolgens de bal op te halen. Vier gelijk. Dat moet je niet te veel doen. Nee. Volgens mij wachten we hier op een Een pauze, krijgen we dat nu? Ja. Nou ja, internationaal natuurlijk staan ze inderdaad naast de baan altijd klaar met hun kwijltje. Ja. Dat komt internationaal gezien eigenlijk best wel veel voor inderdaad. Maar het komt omdat die speciale vloer gebruikt wordt, hè, voor de televisieopnames. Ja. En het is geen houten vloer. Voor zover ik dat... bekend is, kijk, dit is natuurlijk ook een... Het komt ook dicht in de buurt van stroke materiaal. Maar hij was er niet heel snel bij. Dus ik heb begrip voor het besluit van de scheidsrechter. Ja. Een scherpe bal van Schweerman, ja. Goede lengte weer. Anjema erg onder druk, ja. Zeker goed aan het werk, ja. Prachtig mooi naar voren daar met die top van achter. Ja.
Ja, Sweerman die kwam in de finale door een 3-0 overwinning op Wenink, het man waar hij vorig jaar in de finale van verloor. 5-4. Ja. Wenink is wat geblesseerd geweest, afgelopen seizoen. Afgelopen tijd, ja. Die had niet heel erg veel fysiek in huis om het Sweerman dit jaar lastig te maken. We hebben geen echte spannende halve finales gezien. Het gaat nu al anders worden. De wedstrijd ligt dicht bij elkaar. Ja, en Anjema die gisteren natuurlijk won van Dylan Bennett. Aan de score te zien 11-6, 11-8, 11-6. Misschien ook niet echt heel spannend, maar live gezien was het zeker een hele spannende pot. Bennett kwam eigenlijk ook heel erg goed mee met Anjema. Een paar te veel foutjes, onnodige fouten. En ik denk dat Sweerman vandaag niet gaat maken tegen Anjema. Dus ik ben heel benieuwd inderdaad hoe deze... Dat is ook het spel van Sweerman. Bennett die slaat natuurlijk graag, gaat graag voor zijn shots. Ja. En dat is natuurlijk geen percentage game wat hij speelt. Maar wel spectaculair om te zien trouwens. Het is een heerlijke speler om naar te kijken. En Sweerman inderdaad safer, steadier, een harde werker. Ja, dubbel. Ja, goed. Ja, kijk, Sweerman die loopt te snel, te hard naar achteren. Maar je houdt die bal een beetje vast. Je voelt dat Sweerman wegloopt. En countert nog een keer die erop. Ja, dan heb je al die massa die naar achteren, al die vaart naar achteren toe. Dus ik kon het Sweerman niet meer van herstellen. Had ik ook iets dichter op moeten blijven staan. Ja, we zien inderdaad veel lets, veel kleine interruptions, interferences. Het zijn grote kerels, die komen elkaar tegen. Ja, altijd lekker als zo'n bal goed wegvalt achter die baan. Maar scherp gespeeld, je mikt er uiteindelijk ook op natuurlijk. Dit zijn natuurlijk de ideale crossboards. Oei. Ja, kijk. 8-4. Dit is een kenmerkend moment. Toch een belangrijk moment waar hij eigenlijk, na zo'n ongelukkige bal achterin, die zit toch een beetje mentaal op terugvecht. Gaat hij voor een goedkope winnaar en die slaat hij dan vervolgens in de 10. Dus toch even mentaal is dat even een zwakke moment van Sweerman. Een aparte bal daar van Sweerman. Hier staan ze elkaar weer in de weg. Het is net. 8-4. We komen elkaar weer tegen. Hup. Hup. En hier ook weer. Hup. Grote kerels. We doen ook niet echt het best om elkaar echt de volle looplijn te bieden. 8-4. Dus het gaat nog wel wat irritaties opleveren, vermoed ik zomaar. Ja, en Sweerman zegt hier iets over de moeite die Anjema doet om bij de bal te komen. Ja, daar kan ik me op zich wel in vinden. Dat dus klopt. Ik denk niet echt... Anjema beter zijn best te kunnen doen, want hij ook nog wat meer kans op een stroke te halen. Deze, die bal van Sweerman is niet echt grootste kwaliteit. Dat geldt overigens niet voor die laatste bal die hij speelde, want die was weer heel scherp. Daaruit kun je concluderen dat Sweerman wat wisselvallig opereert nu op dit moment in zijn aanval. Dat is een hele mooie bal. Ja, wat doorzichtig hè. Anjema die ziet het aankomen. Hij mikt al helemaal op die backhand volley. Oh, mooi bal. Yes, let. Ja. Sweerman vraagt daar ook voor de let. Ja, hij wil hem door het midden heen slaan. Nou, daar staat al Anjema maar een beetje in de buurt. Maar het is ook wel lekker om op zo'n situatie let te vragen, want hij stond wel in de verdediging. En dan 9-5. Maar goed, Anjema pakt hem weer terug met een prachtige aanval. Dit is, dit kan niet eigenlijk. Moment, zo'n crosscourt. 10-5. Aparte keuze, Dit is een hele beroerde selectie van slagen, dit.
Is dat, denk je, ik sta 9-5 achter? Ja, maar dat moet hij niet doen. Hij moet zich in die wedstrijd vechten. Ja. Hij moet het pijn laten leiden. Ja, ieder punt elke rally. Ja. En juist op het eind van die game, dat hij dan twee van die makkelijke ballen weggeeft eigenlijk. Kan niet. Als hij heel, heel geconcentreerd diep kan spelen, weet je, kan die het allemaal echt heel erg moeilijk maken. Ja. Dan moet hij niet met van die frats aankomen, een crossboard drops van achteruit in de tin slaan. Dat werkt gewoon niet. Ja, hij begon eigenlijk ontzettend goed, hè. Rallies opbouwen, niet Anjema heel hard werken en dan ineens even zo'n momentje van een paar die gelukkige bal van Anjema achterin. Twee foutjes van Sjeerdman. Ja, dit is ook een ongelukkige keuze hoor, slechte drop van achteruit. Anjema stond voor hem. Ah. Hij kiest de goede kant. Anticipeert weer goed. 8-10. Geen bal. Kijk, pas. Als Anjema had gekozen voor die lengte, was hij hopeloos. Had hij een taxi kunnen bestellen. dit komt echt in de buurt van stroke hoor. 8-10. Twee gameballs voor Anjema om de eerste game binnen te slepen. Op jacht naar zijn 10e nationale titel. Tijd, lengte daar. Op een strook, ja. Anjema slaat door en passeert Sjeerdman. De eerste game voor de negenvoudige Nederlandse kampioen Laurens-Jan Anjema. Ja, ik moet toch zeggen, redelijk overtuigend. En met name zie je hier toch wel echt het verschil in de klasse van een speler die jarenlang gelouterd is op de internationale tour. En die veel verstandiger keuzes maakt. En een percentage heeft daardoor wat beter is dan Sjeerdman. Ja. Die twee domme fouten die maken toch een verschil in deze keer. Het is 10-8 of 11-8. Ja. Maak je ze niet, dan lig je nek aan nek. Ja, en je ziet toch inderdaad in de rallies aan zich, denk ik, is het verschil niet echt heel erg groot. Maar ik zie niet zo goed hoe een shirt aan je echt pijn gaat doen. Hij kan prima mee, het zijn goede rallies, goede wedstrijden, het speelt hem goed. Nou, hij moet wel uitzetten onder druk, maar hij kan het dan net niet. Hij heeft op zich materiaal in huis. Hij kan ze spelen, de balk. Dus hij zal een pijn moeten gaan doen door veel geconcentreerder te blijven. En geen rommelwerk, geen fratsen uit te halen door ballen in één keer van achteruit te gaan droppen en om het in te slaan. Dus hij moet die lange rallies, hij moet daarin posities kan hij creëren, je ziet het. En hij heeft ook echt wel het materiaal in huis, de slagen in huis om aan te vallen en die winners te slaan. Ja, absoluut. Dus als hij zijn hoofd erbij houdt, kan je maar echt wel moeilijk maken. Nou, fysiek is hij natuurlijk ook hartstikke goed. Sjeerdman is natuurlijk, dat weten we allemaal, een man die dit gewoon eigenlijk al 3 uur kan volhouden. Ja. Zeker, ja. Ja, dat heb ik vrijdag verteld. Frank Hartkoor nog een mooi verhaal. Over Pedro Sjeerdman die een maximaal test deed, een paar jaar geleden. Wat is dat precies, een maximaal test? Dat hield in, we moesten op de loopband. En het ging elke 3 minuten, geloof ik, ging het tempo dan omhoog. En met zo'n maskertje op. Ja. En je moest gaan, dus zo lang als je kon, moest je gaan blijven rennen. Dat heb ik ook wel eens gedaan, ja. En op een gegeven moment bij Sjeerdman, hij bleef maar gaan en rennen. Volgens mij op een gegeven moment 22 kilometer per uur. Zijn hartslag was, ik durf het eigenlijk niet te zeggen, maar het was nog geen 190, geloof ik, het was nog 176. En op een gegeven moment hebben ze de test maar gewoon gestopt omdat de loopband niet meer hadden kon. En daar was nog niet eens moe, maar hebben ze maar gewoon gestopt. Die jongen is zo sterk, zo fit. Dat is heel hard, 22 kilometer per uur lopen. Als squasher, als sprinter snap ik dat je dat doet, maar... Vergeet niet, de marathonlopers doen dat ook, hè? 20 kilometer per uur. Ja. Dat houden ze ook nog een tijdje voor. Ja. Maar dat zijn van die lichtgewichtjes. Een hele andere lichaam dan
ander lichaam dan Piero Schwierman dat heeft. Nou, laten we hopen dat dat een enorme fysiek in kan zetten in de rallies die hij nu gaat spelen de komende drie kwartier. Zijn hartslagmeter staat in ieder geval weer aan. Ik weet niet of je dat zag net, maar... Nee, nee. Aan het begin en het eind van de game heb je altijd meteen zijn hartslagmeter aan en uit. Ah. Heel mooi. Nou, dan zal Piero aan het eind van de wedstrijd kunnen zien dat hij in de eerste game in ieder geval niet al te veel is uitgeschoten naar boven. Daar zitten we dus in. Hij moet deze rally's langer en zwaarder gaan maken voor Arjema. Doe een pijn waarmee je een pijn kunt doen. Goeie bal. Mooi, Schwierman gebruikt daar de hoogte van de voormuur, varieert goed het tempo. Staat nu weer hard en laag. Maar goed om te zien, ja, dat hij dat doet. Soms dan, ja, precies, dan vertraagt hij hem daar. Mooi boosje, hè? Dus duidelijk wat adviezen meegekregen van zijn coach. Kim van den Bos, als ik het goed heb. Ja, ik denk het wel. Niet gezien eigenlijk. Of hij ook tegen hem aan het praten was tussen de games, maar... Oh. Ja. Zeldzaam foutje daar van Anjema. Uitgespeeld wel hoor, die counter. Ja. Hij gokt de verkeerde kant op, hè. Ja. Dus als hij het goed was geweest, dan had hij het punt gehad, Anjema. Maar... Ja. Een forced error. Het eerste punt is weer voor Piero Schwierman. Ja, en het zal hem goed doen inderdaad, wat jij net zei, een lange rally. En dat is ook wel wat hij moet gaan doen. Ja. Goedkope punten weggeven aan Anjema door inderdaad gekke fratsen te gaan uithalen. Schwierman is toch inderdaad deze eerste twee punten wel on top, staat op de T, bepaald. Ja, hij is dominant. Ja. En als hij het inderdaad tempo een beetje af te wisselen, dan doet hij wel. Kijk, het centrum. Oh, ik zag het niet hoor. No net. Backswing. Anjema. Minimaal gaat het volledig. Ik krijg de herhaling even. Waar haalt... Ik zie het niet. Ik zie hem niet. Anjema. Ik telt de scheids inderdaad dat hij Schwierman raakte in zijn achterzwaai. Maar krijgt er vooralsnog geen let. Dus 2-0 Schwierman. En terecht op mij betreft. Ja, als het al gebeurde, dan was het zo minimaal dat het denk ik geen invloed heeft gehad op de bal. Dus dan is het inderdaad van geen let. Maar je ziet toch een beetje dat. Het zijn toch van dat soort situaties gelijk aan de scheidsrechter dat je toch merkt dat ook Arjema nog steeds wel nerveus is. Ah, dit is een mooie scherpe drop. Prachtig langs de muur. En Wout. 1-2. Ja. Arjema pakt ook goed zijn tijd tussen de rallies. Even op adem komen, denk ik. Schwierman staat altijd super snel weer klaar. Ja, die houdt van een bepaald doorstoomritme. Dus dat breekt Anjema hier. Dit is een stroke. Stroke van. Ja. Twee gelaten. Bal door het midden, precies in de looplijn. Ja. En toch na een onzorgvuldigheid, want het is niet zo dat die bal nog heel erg moeilijk was. Kijk, hier gokt hij weer. Nee, het is een letter. Ja, het publiek klopt al even. De fanclub van Schwierman die hier in een, laten we zeggen, een redelijk bomvol Frans Otterstadion zit. Hoe groot schat jij die fanclub in, Schwierman? Maar liefst 4 personen. Maar hij komt uit Zeeland, hè? Oorspronkelijk komt hij uit Zeeland, inderdaad. Klopt, ja. Woont nu. Het is ook een eindrij hoor. Hij woont nu in Utrecht.
speelt, traint. En als ik niet lieg, geeft hij ook nog wat trainingen bij Sport Utrecht. Ja, maar hier doet hij toch het goede. Hij gaat duidelijk zien. Oh, nou ja. Ik wil net zeggen, hij doet het goede. Dan gaat hij van achteruit een drop in het inspelen. Terwijl Ayma toch echt duidelijk voor hem staat en ook niet heel erg verrast was natuurlijk door die slag. Dus dan... Niet de beste keuze. Nee. Hij moet er echt wel voor hem zien te kruipen. We wilden die aanval gaan. Als hij wil winnen, die aanval. Nou, dat is mooi. Ik vind je boos zijn. Je boos van Schuurtman. Ja. Zet LJ wel. Ja, daar zit hij heel scherp op. Druk. Vol te houden, tijd. En hij blijft het aantal onnodige fouten op een minimum beperken. Dan, kijk, dit is, nou, ik ben benieuwd wat de scheidsrechter nu gaat beslissen. Hij zat er heel dichtbij. En wat mij betreft kun je hier een strook voor geven. Hij loopt natuurlijk in eerste instantie een beetje de verkeerde kant. Hier dit, maar hier dit is. Ja, nee, hij loopt natuurlijk. Het is wel, ja, nee, het is led natuurlijk om wat hier. De situatie ook zelf gecreëerd heeft door de eerste verkeerde kant op te lopen. Ja. Maar het was niet echt een bijzondere bal van Anjema. Dat was wel een redelijk bijzondere 4-3. Ja, hij had een stroke kunnen vragen als je mij vraagt hier. Ja. En dan gaat hij voor een boost en die slaat hij dan in 10. Het is echt een moment dat Anjema even laat zien dat de concentratie niet goed gesteld is. Maar dat is alleen maar prima voor de wedstrijd. Schuurman blijft zo lekker dichtbij. Dat wil zeggen, hij staat zelfs voor met 4-3. En alles lijkt erop dat hij zich in de wedstrijd gaat knokken nu. Bereid is om die tempo eruit te halen op het moment dat hij voor hem komt aan te vallen. Dat gaat nu Anjema doen. Counterdrop is goed. En nu staat hij in de winnende positie als een stroke. Ja, absoluut. Dat is mooi. Tik 5-3. 5-3. Van niks. Ja, oog toch een beetje verrast op die drop. Verbaas me toch, hè, want Anjema had natuurlijk wel kunnen voorspellen natuurlijk dat er een counterdrop aan zou kunnen komen. Even voor de goede orde. Ik was net heel enthousiast te zeggen dat Jero Schuurtman bij Squash Utrecht speelt en traint. Maar ik heb net de correctie dat het Sportcentrum Utrecht is. Even. Ik vind dat een enorme omissie. Nou, wel even rechtzetten. Hey, kijk dit dan. Bij deze gedaan. Ik heb dit al zo lang. 4, 5. Ik heb niet eens een mooi reverse angle. Nou. Zoals ze dat noemen. Een reverse angle. Ja, via er zijn, ja, het is een normale boost, zeg maar, dat je voor of je backhand aan de zijmuur speelt, maar hier haal je hem eigenlijk terug. Dan ga je met je, in het geval speelde hij met zijn voorhand, speelde Laurens Jan naar een backhand kant, via de zijmuur een hoek te maken, dat noem je dan een reverse angle. En die kunnen heel verrassend zijn. En dat bleek ook nu het geval. Dat is een mooie lengte hoor. Goede drops, ja. Maar hij heeft de druk op de ketel staan. Ja, een boosje speelt hij graag, hè? Anjema speelde die gisteren tegen Dylan Bennett ook ontzettend veel. Maar Schuurtman blijft erin. Ja. Ja, dit is ook. Hij moet Schuurtman wel 3 keer uitspelen voordat hij het punt binnen heeft. Hè? Ja. 6-5. Wordt ook zeer gewaardeerd door het publiek hier. Thuisje van Anjema. Het
vuistje en dat even in discussie gaan met de scheidsrechter. Dat tekent toch wel hoe die... Hij is gespannen. Dat kan niet altijd. Altijd die finales van de Nederlandse kampioenschappen. Dat blijft, hè? Dat blijft. De spanning blijft, ja. Ook al heb je 9 keer gewonnen. 6-5. Ja, en zeker vorig jaar natuurlijk afwezig, terugkomen na zijn blessure. Ja, nee, dat betekent veel voor hem. Ja. Er is hem heel veel aan gelegen om die wedstrijd hier te winnen natuurlijk. Nolet. Nolet. Ja, strak. Maar 7-5. Maar we zetten wel zijn reet weer in die lopen richting. Kijk, 1, 2, tak. Ja. Maar goed, de dropshot was te goed. Dus de beslissing van de scheidsrechter is terecht. Ja, de dropshot was kort, strak langs de muur. En daardoor besluit de scheidsrechter inderdaad om een no-let te geven. Tijd. Ja, daar is hij weer. Ja, kijk. Daar was hij bij. Nou, dat vind ik een slecht besluit, hoor. Het was niet het bovenste buiten zijn bereik was. Ja, absoluut niet. Je kunt zelfs zeggen, maar hij was met één hand erbij, dat het zelfs een stroke had kunnen zijn. Ik vind het een waardeloze beslissing. Ja, je had, het is goed dat je mijn gezicht niet kon zien toen de beslissing werd gegeven, maar mijn mond viel wel even open. Ik twijfel of het is een stroke of een let. Zeker van een let. Mooi flikje daar van Schultman. Alles met de pols. 6-8. Heel goed. Mooi. Ja, dat we een persoon die wel eens wat vaker in kunnen zetten. Kijk, Anjema is natuurlijk niet de lichtste, hè? Dus als Sven zijn ze 1,88 meter. Dus even kijken hoeveel kilo die is. Nou, dat staat niet op mijn formulier, wat voor me ligt, maar ik schat hem zo toch. Toch wel rond de 90, zou ik zeggen. Nee. Hij zit in de lagere 80, als hij dat al haalt. Maar dat betekent toch dat je, als je die massa in beweging zet, dat is een hoop hoor. En dan gaat de verkeerde kant op, dat even duurt het voordat het weer terug is in de goede richting. Dan is het hebben van een arsenaal van schijnbewegingen en flikjes is buitengewoon handig. Die had ik bijvoorbeeld ook wel mooi kunnen flikken. Ja, dit was precies zo'n moment dat Lenny zich daar wel voor. Ja. Even die bal wat langer vasthouden en dan even het flikje geven. Ja, nee, dat was toch wel net. Daar komt hij ook nog goed bij weg. Hier kan je van zeggen dat het... Dat het een stroke is. Hij staat precies in die looprichting. Het was nog niet zo dat die bal onhoudbaar was. Dus 6-8. Het blijft altijd een spannend moment als de scheidsrechter iets gaat beslissen. Ja. Hier op de Cloud 66 Nationals. Je weet het nooit. Het is wel een cruciaal moment in deze tweede game. Ja, hier moet hij aanraken. En dat... Ja. Scheidsrechter begint een stempel op de wedstrijd te drukken. Je kunt ook van deze beslissing zeggen, kijk, nou, de bal is gewoon echt haalbaar. Schwierman, hij heeft natuurlijk een hele slechte bal gegeven daarvoor, Anjema. Precies, het is wel... Maar ja, als die bal gewoon echt niet heel erg goed is, dan moet je toch echt een scheidsrechter kunnen zeggen van joh, speel die redding nog maar een keer opnieuw. Met andere woorden, geef een let. Kijk, dat is goed. Het is niet een hele scherpe boost, dus ik ben ook benieuwd weer wat er nu gaat, dus wat de scheidsrechter zegt. Het publiek begint te lachen, dus ik ben heel benieuwd wat er is gezegd, ik heb het niet gehoord. Ja. Een strook voor Anjema. Ik kijk daar niet van op. Ik heb het al eerder gezegd. Als je met zo'n boosje komt en
je speelt hem niet goed genoeg. Nee, dit is heel goed. Hier staat hij gewoon precies in de loop. Dus het is een terechte beslissing van de scheidsrechter. Ik vind het ook een hele goede bal eigenlijk om te spelen. Het punt is gewoon. Het laat ook zien hoe inconsequent hij is. Want in principe had Piero Sveerman hier drie rallies eerder dezelfde situatie. Die kreeg hij een legging. Ja. Wat, nee, no-let zelfs. No-let zelfs. Ja. Het zal interessant zijn om die op de replays terug te zien later. Maar. Ja. Ja, en dat is toch. Dat vind ik altijd jammer als een scheidsrechter zo'n invloed heeft op de wedstrijd. Als je gaat van 7-8. Het is ook een terecht beslissing van scheidsrechter. Dat is een. Sveerman was echt uitgespeeld. Dat was wel een lichte interference, zoals we dat noemen. Een beetje hindering, maar de bal was weg. Ja, spelen. We beginnen elkaar weer op te zoeken. Ja. Op de thee. Voelen denk ik natuurlijk ook dat de scheidsrechter inconsequent is. Dus ja. Ja, mooi gespeeld. Prima game van Anjema. Die toch laat zien dat hij op de belangrijke momenten zijn scherpste scores kan spelen. Ja. En hier met comfortabel 2-0 voorsprong leidt. Ja. En ik kan niet zeggen dat de tweede game de druk van Sveerman is toegenomen. In het begin wel weer. Tegendeel eigenlijk. Ja, het begin over de goed. Hij begon te vertragen. Ja. Het is toch nog te wisselvallig. Je ziet, hij doet het gewoon te weinig pijn. En de scherpte is onvoldoende om Anjema echt een probleem te brengen. Ja, echt pijn te kunnen doen. Misschien een puntje of twee. Maar het is toch uiteindelijk in de long run niet consequent genoeg. Hier nog naar wat mooie herhaling van deze tweede game. Ja, goede cross, prachtig. Dit is een mooie beweging van Anjema. Beetje dreigen met die crosscourt. De bal schuin. En vervolgens de bal langs de muur te spelen. Dit is heel goed. Dit is Sveerman. Die willen we eigenlijk meer zien in de derde game. Sveerman. Ja, de bal vasthouden en met de flik komen. Ja, dit is dus inderdaad een dode. Als je het niet goed doet, als het niet scherp genoeg is, en, dan kan het een fatale bal zijn. Een boosje, dan zijn we er te dichtbij. Dat is dan het punt voor de tegenstander. In plaats van dat je de rally wint, verlies je. Ja, je hebt zoveel opties eigenlijk van die hoek. En dan is het een gekke bal eigenlijk. Dat is een slechte keuze geweest. Lucas Buit. Naar die, coach, mijn oude. Nemesis, de man waar ik 4 keer van in de finale verloor, buiten. En je ziet in zijn hoofd, hij is wel grijs geworden. Ik niet. Hey, je hebt met de nationale titel wel binnen recentelijk, toch? Ja, ik heb een bejaardenkampioenschap gewonnen, 45 plus in november. Dus ik heb toch nog een titeltje gewonnen. Is dat de eerste keer dat je meedeed aan de Masters? Aan de Masters, ja, dat is de eerste keer dat ik meedeed. Ja. En natuurlijk ook een beetje een nadeel, omdat je destijds als 48-jarige tegen jonge jongetjes van 45 moest opnemen. Nou, we gaan het zien. De derde game. Of Sveerman in staat is om het Anjema wat moeilijker te maken. Dan zal hij toch uit reserves moeten gaan putten die we tot nu toe nog niet hier hebben gezien. Hij heeft materiaal in huis. Als hij dat op het juiste moment inzet, dan zou het nog wel wat spannender kunnen gaan worden. Maar volgens mij ziet het er nou uit dat hier Anjema naar een comfortabele 3-0 overwinning toe koerst. Is mijn indruk. Wat denk jij, Orla? Ja, ik denk dat wat we net zeiden. Ik denk, Sveerman lijkt prima mee in die rally. Zet Anjema zo echt goed onder druk. Maar ik zie Sveerman niet. Zat hij hier ook al meteen weer helemaal onder druk in zijn stroop? Ja. Ik zie Sveerman niet alle punten winnen van Anjema op dit moment. Nee. Anjema pakt ook het eerste punt hier in die derde game. Man on a mission. Anjema.
14. Kijk eens. Dat kan hij ook al goed hoor, Sveertman. Dat is niet zo'n hele goede service van je, maar dus die wordt hier wel brutaal afgestraft met een mooie nick. Cross-court. Lekker om te zien. Op, is dat weer gelijk onder druk? Mag ik hem op, dan redelijk naar achter, maar ik denk niet dat Sveertman zich hier nog uit de nest haalt. Ja, hij wel. Dat doet hij omdat hij niet agressief aan genoeg aanvalt op de voorhoede naar achteren. Een boosje. Kijk, een goede flik. Nu staat Anjema onder druk gewoon. Counter die drop goed. Komt die boosje er weer aan? Ja, ja. Sveertman herstelt. Interessante rally dit. Wat denk jij? Het de hele tijd op en neer. Ja, hier kan je net van geven. Ik zou hem wat mooi hoe cheap, hij hier stelt. Zoals we dat zeggen. Ik vind hem vrij simpel hier van Anjema. Wat echt al heel moeite moeten doen, denk ik. Hij kan ook niet echt veel anders. Hij stond er al vrij dicht achter meteen. Dus. Maar rondjes omheen lopen, die tijd heeft hij niet gewoon. Ik vind het toch wel terecht dat hij die led heeft gekregen. Maar jij mag het natuurlijk helemaal oneens zijn met mij, Orla. Ja, dat maakt het vak van de scheidsrechter natuurlijk ook wel lastig. Hè? Iedereen heeft daar mening over. Ja. Ja, ook een aparte punt. Ook daar kan je van zeggen, nou als hij sneller reageert, Anjema, dan kan hij, komt hij toch wel een aanmerking op zijn minst voor de lid. En misschien wel meer. Ja, interessante bal daar. Een beetje geïmproviseerd hier en daar. Niet het meest zuivere manier de hele tijd, maar het levert wel weer leuke spectaculaire situaties op. Dit was een hele scherpe lengte. 2-3. As tight as a fish's ass, zegt Australië van. Die ken ik nog niet. Nee? Nee. Mooi. Kijk, heel hard achter gedrukt. Die crosscourts, als die helemaal doorkomen van Lazio en Anjema, kunnen ze dodelijk zijn. En dat was ook hier weer het geval. Hup, snelle aanval. Ja, ik weet het niet. Precies, nee. Goede beslissing van de scheidsrechter. Prima aanval van Anjema. Ook hier weer. Mooi, touch daar van Anjema. Hele goede touch, heel goed afgemaakt. En je ziet dat het spel van Sveertman los wordt. Zijn lengtes zijn niet scherp. Maar ja, kijk, op dit niveau kan je dat niet hebben. Anjema is een, wat Tommy Berner zegt, hij zit weer op top 20 niveau. Staat het scoresje aan, dan word je gewoon wel weggehakt. Dit was wel weer een slordigheidje van 4-5. Anjema, die zien we niet veel. Nee. Hij had ook dik in de tin hoor, dat zat 10 centimeter in. Gaat daar voor de crossnik. Crossnik. Nou ja, de Sveertman stond een beetje in de buurt. Te spectaculair, maar het was niet de beste keuze. Ja, hij krijgt goed voor zijn man. Cross daar. Prachtig. Sveertman was al weg naar de voorhandkant. Top gebruik van zijn lengte in de jurk, Anjema. Ja, dit is wat ik wat cheapish stroke noem. 5. Gelijk. Ja, ik vind het eigenlijk niet kunnen, eerlijk gezegd. Ik vind, op het moment dat een Sveertman de bal kan spelen, is Anjema toch echt wel uit de muur. Ja. Ik vind dat hij zelfs een waarschuwing mag krijgen van de scheidsrechter. Doorspelen. Dus deze was wat goedkoop gegeven. Wat dan weer opvalt tegelijkertijd, is dat Anjema daar heel cool over doet. Ja. Klaarblijkelijk zich heel comfortabel voelt met die voorsprong die hij heeft. En goed in zijn wel zit. Schouders staan los. En dat Sveertman een puntje cadeau krijgt, interesseert me.
Mooi, dat ja. Ja. Kon wel eens gaan veranderen nu. Oh, het sfeerbank die lijkt met een puntverschil. 6-5. Het is toch spannend in deze fase van de wedstrijd. Het gaat sfeerbank zich terugvechten in deze finale. Of niet? Hoe weer doorgeloos is Anjema? Ja, wel voor het eerst deze wedstrijd dat Sveertman in het midden van de game een voorsprong heeft. De game 7-5 Anjema. Eens kijken wat er gaat gebeuren. Oh, ik heb erop daar van ja, scherp. Schitterende klop. Ja, prachtig voetenwerk ook. Heel mooie gelijk. Positie. Ja, dan is Anjema op zijn best met die drop. Dan weet je dat hij binnen dat plintje valt. Het ene plintje langs de muur. En dat je er toch echt op ontzettend scherp moet zijn. Wil je die bal nog terug kunnen slaan? Sveerman lukte dat niet. Zeker een let. Ik denk dat er ook nog wat meer in zit. Die bal kwam uit de muur. Sveerman moet niet doen alsof hij een punt heeft gewonnen. Want hij kon wel eens van de koude kermis terugkomen. Sveerman ook nog wat geïrriteerd. Van links. 6 gelijk. Nou, kijk, het is echt niet een winnaar of zo. Komt hij nog goed mee weg? Dat is mijn indruk. Ja. Nee, hij staat er nog flink op. Ja, bal. Hij staat er nog heel goed op. Hij krijgt wat voordelige besluiten en dus beslis ik hem even van de scheidsrechter. Dus kijken of hij daar wat mee kan doen. Of je dat kan omzetten ook in een voorsprong. Maar blijft in de tussentijd rustig. Dat is een zorgelijk teken voor Sveerman weer. Je hoopt altijd dat je tegenstander daar van gaat balen. Als iemand uit zijn spel gaat raken. Ja, goede rally van Anjema. Ja, kijk, hier staat hij er ook weer lekker voor. Ja, nu staat Sveerman behoorlijk onder druk. Nou, hij heeft hem heel goed te longen. Het gevaar is even geweken. Ja, hij blijft er goed in hangen, Sveerman, maar hij staat gigantisch onder druk. Mooi topspin dropje daar van Anjema. Ja. God, weer een goede cross, hè? Anjema heeft hem nog. Anjema hersteld, ja. Nee. Gestopt. Er zit inderdaad dat er wel meer mensen voor de Zeelander zijn. Waarschijnlijk zijn dat die mensen van de, ik mag niet zeggen Skors Utrecht, was dat nou? Sportcentrum Utrecht. Ja. Die hier dan toch een enige getale toe zijn gekomen. Nou goed, ze kunnen dus ook online kijken. Steeds 6 gelijk. Zijn aardig op punten gespeeld. Zien dat het 6-6 is, maar... Ja, dit is het voor Sveerman bepalend moment in de wedstrijd. Het is all or nothing at all in deze fase. Ja. En het is een hele mooie lengte voor Anjema. Die ook hier op het spannende moment weer heel goed schors produceert. Ja. Een lengte uit het boekje. Tweede stuit. Achter in de nik. Onhaalbaar voor Sveerman. Het is scherp voor Sveerman. Ja, dat is een beetje een zwakke aanval. Hè. Daar sta je er goed voor en dan komt er toch natuurlijk een hele scherpe bal naar voren moeten komen. Dat vind ik een zonde. Dat hij moet spelen gewoon. Binnen de positie. Ja, ook gewoon voor het spel. Wat krijgt hij? Strook. Oeh. En nou. Alle kansen om die bal daar gewoon recht door lengte te slaan. Dit is echt gewoon zoeken. Nee, dit is zoeken. Ik had hier geen strook voor gegeven. Nee. Sterker nog. Ik had Sveerman bestraft met een no-let. Gewoon doorspelen. Ik vind het moet doorspelen. Ja. Ja. Dus wederom een goede beslissing in het voordeel van, of tenminste een beslissing die in het voordeel uitvalt van Sveerman. Ja. En opmerkelijk blijft de ontspannenheid van Anjema, dat heb ik wel eens anders zien. Dat is wel,
Hij blijft rustig. Ja. Ook nu Schweerman ook een mooi punt maakt. 8, dat zeven. Is toch vervelend. 8-7 is natuurlijk een score die toch heel gespannen gaat worden nu. Ja. Ja, zeker in de eerste game, dat dat Anjima al met 2 punten naar wel naar de scheidsrechter ging. Dus het is inderdaad interessant te zien dat hij dat nu niet doet. Eigenlijk heel rustig blijft. Ja, en heel cool deze winnaar slaat. Neemt zijn tijd. Anjima, je ziet dat hij enorm gefocust is. Laat het kampioenschap scherp toont hij hier. Dat is geen led. Nee, dat is correct. Ja, dat is een goede beslissing van de scheidsrechter. En daarmee staat hij weer voor. Ja. 2 punten verwijderd van zijn 10e titel. En als je mijn inschatting moet hebben, dan heeft hij die ook zo meteen in zijn handen. 9-8. Ja, dat denk ik ook. Goeie lezen. Gewoon net. Yes, let. 9-8. Ja, en Schweerman die dan toch, naar mijn idee, echt de hele wedstrijd er goed in heeft gezeten. Ja, misschien hier en daar wat onnodige foutjes en misschien tactisch niet helemaal een goede keuzes. Ja. Kijk, met goal. Schweerman heeft hier zijn eigen bal fout gedaan. Heel sportief. 9-8 achter. Matchball. Dan kijken we naar de matchball. Helaas, dat is. Je ziet de uitbarsting van de vreugde bij Anjima. Die hiermee, met het behalen van zijn 10e titel, natuurlijk een ongelooflijke mooie streep zet om al die ellende die hij vorig jaar heeft meegemaakt. 10e titel, maar je ziet hoe dit eindigt, hè? In een paar slordigheden. Wij zien hier, dat zien jullie niet. Ongelooflijk opgetogen Anjima die zijn broer omhelst. Dat je 40 zwaarder is dan hij. Nederlands kampioen 2016. Ja, het is mooi. Het is niet heel verrassend dat wij al het begin zagen. Anjima heeft zich heel positief opgesteld op de plaats van toe. Ik merk met name omdat hij van de ene naar de andere slechte beslissingen van zijn gekregen in de derde game. En rustig bleef. En heel rustig bleef op dit moment. Het is een 33-jarige ervaring. De ervaring van 33-jarige sporter in heeft gezet hier op een belangrijke moment. En je ziet het grote verschil is toch wat mij betreft. De onnauwkeurigheid of van Schweerman. Belangrijke momenten niet tactisch weten welke bal hij moet spelen. Ja. Niet goed genoeg weten welke bal hij moet spelen. En dat maakt toch het verschil tussen iemand die in de top 20 thuis hoort en iemand die dan net niet in staat. In de top 70 staat. Ja. Maar goed, we hebben afgelopen jaar gezien ook dat Piero Schweerman steeds progressie maakt. Dus wie weet dat hij dat het komend jaar weer een stukje opschiet. Ja. Maar nu is hij nog echt wel een flinke mate klein voor Anjima. Voor Anjima wel, ja. Ik denk dat we inderdaad na het zien van deze wedstrijd wel mogen concluderen dat Anjima zeker top 20 niveau weer heeft. Dus het zal wel even duren voordat hij daar misschien staat op de wereldranglijst. Hij moet natuurlijk toch zijn puntjes weer meepakken. Ja, hij moet ze weer gaan sporten. Hij moet weer kwalificaties voor de grote toernooien spelen. Ja. Dus dat, en af en toe wat kleinere toernooien. Maar zo te zien gaat Anjima daar wel weer komen. En dat gun ik hem ook van harte. Want als je op je 31ste zwaar geblesseerd raakt en je komt op de 33ste weer terug en je herovert de titel weer, dan ben je een groot sportman. Ja. Ja, en dan ook zo, dat was echt een mooi van Anjima, dat hij zo duidelijk op zijn doelen gewoon uitspreekt. Hè? Durft uit te spreken. Ja. Onder de leven van de wereld geweest en de status van het NOC en de SEF natuurlijk verloren, waardoor hij financieel gewoon moeilijk heeft. En dan toch je trots opzij zetten en dan die crowdfundingcampagne starten. En hier op een comeback te maken tot naar de top 10. Ja, fantastisch. Fantastisch. Sportman puur zang, als je mij vraagt. Geweldig en ik denk dat. Ik kijk nog even naar de mooie replays. Ik hoop dat er nu ook een NOC-NSF official kijkt en zegt. Al die venten er wat even toe moeten stoppen. Nou ja, regeltjes, hè? Ja. Ik heb dat zelf ook een beetje een woordje dood aan gehad, moet je zeggen. Ja, dat is natuurlijk altijd lastig geweest met onze sport, helaas. Ik ben natuurlijk een tijdje wel goed ondersteund geweest. Jij ook geloof ik nog best. Ja, ik heb het ook nog een tijd meegemaakt dat we met ons team niet aanstatus hadden. Dat
Dat was heel fijn, want dan kan je naar de sporter natuurlijk echt richten op het... echt op de wedstrijdsport. En dan hoef je nog niet gekke dingen uit te halen om nog centen bij te verdienen om je tour nog te kunnen financieren. Dus ja, die steun van sponsors is ook belangrijk. Ja. Het zijn natuurlijk de loterijgelden die beschikbaar worden gesteld aan de CNSF om aan de topsport te geven. Hij heeft de sportsport natuurlijk ontzettend lang heel veel plezier aan gehad. Ja. Daar hebben we hele mooie resultaten van gezien natuurlijk. Ja, precies. Het mooiste is natuurlijk Vanessa Atkinson, welk jaar was het nou weer dat zij wereldkampioen? Dat is een quizvraag die jij moet goed beantwoorden. Die moet ik wel weten. Was dat nog in de jaren 90? Ja, volgens mij was dat in 1998, als ik mij niet vergis. Maar ik kan er heel goed naast zitten. Ik zit ondertussen even heel hard te denken hoor. Ik denk... 98. Ik weet wel dat het in Kuala Lumpur was. Nou goed, als wij ooit dat soort spelers weer terug moeten hebben, willen krijgen, dan moet er behoorlijk wat aanwas komen weer van de jeugdspelers. En dat is in dit tijdgewicht gewoon wel even wat anders. En ondanks het feit dat we hier de beste Nederlandse squasher alle tijden op de baan nog steeds kunnen zien spelen, is het in squashland toch iets minder goed gesteld met het hele club. Cultuur. Ja. Heel veel centra natuurlijk zijn opgeturnd naar fitnesscentra, sportsbanen gesloten zijn, verenigingen zijn opgedoekt. Ja. Dat is een jammerlijke ontwikkeling, zelfs in het centrum waar wij nu zitten. Dat is het huis van de Amsterdamse Sports- en Rechtsclub, daar ben ik ook nog een paar jaren lid van geweest. Dat zijn van de oudste clubs van de stad in Nederland. De hele wedstrijd staat niet meer opgedoekt. Ja. Dat is toch een teken aan de wand. Een jammerlijke ontwikkeling inderdaad. Ja, ja, want je ziet toch dat topsport ontstaat op clubs of verenigingen waar ouders en kinderen mee naartoe nemen. Waar er een clubcultuur ontstaat van fanatiekere spelers. Mensen die elkaar tot grotere hoogte weten op te sturen. Junioren. Als dat ontbreekt, dan houd ik op. Gaan wij dit nog voor commentaar voorzien? Vraag ik mij af. Kijk even naar de... Naar links, we gaan nu ook nu afscheid nemen. Ja. Orla, het was leuk om dit te doen met jou. Het was wellicht waar aan de vatbaar, toch? Goede wedstrijden gezien. Eigenlijk twee nieuwe kampioenen. Ja. Mooi. Nou, bedankt voor het kijken. Dank allemaal. Dag. Doeg.